Het ministerie van Sosavo heeft afgelopen maandag een evaluatiemeeting gehouden over de koopkrachtversterking. Minister Ramsaran erkent dat er vanuit de samenleving pijnpunten zijn aangehaald, die inmiddels zijn weggewerkt. Het is de bedoeling dat de kwetsbare gezinnen met een gezamenlijke netto-inkomen van 6000 SRD in aanmerking komen voor deze koopkrachtversterking van 1800 SRD. Het ministerie van Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken heeft op donderdag 16 maart voor de vakcentrale C47 een sessie gehouden over de arbeidswetgeving in Suriname. Het doel van het ministerie is om in de komende periode landelijke sessies te houden voor verschillende groepen en stakeholders over de arbeidswetgeving. Bij de komende sessies zal thematisch dieper ingegaan worden op specifieke onderdelen van de arbeidswetgeving. Het ministerie van EZ heeft de eerste stap gezet richting de uitvoering van het project Surinames Growth Enterprises Search. Het contract is dinsdag ondertekend met de internationale maatschappelijke organisatie Solidaridad. Dit project zal niet alleen een boost geven aan het algemeen bedrijfsleven, maar in het bijzonder ook aan vrouwelijke ondernemerschap.